Ja, mensen, welkom bij een nieuwe video. Gewoon een random game, Battlefield Hardline. Ik heb hem liggen hier, waar is die? Battlefield Hardline. En hij had serieus 5 discs. Die game was serieus 60 gigabyte groot. Dat is toch niet normaal voor een game? Ik ben niet echt altijd een Battlefield fan geweest. Nou ja, je had natuurlijk altijd Call of Duty of Battlefield. Hè? Je had altijd een van de twee. En we doen dus een episode. Als een kadetje. Ik ga als een kadetje. Ik wil even een vriend van mij bedanken, Bert. Want die heeft namelijk, die had het spel had hij gekocht. En hij had hem voor de PlayStation 4 nodig en hij heeft hem voor de PC gehaald. En had zoiets van, ik heb hem verkeerd gekocht. Ja, een beetje apart, maar ja, Bert die zei, wil jij hem hebben? Ik zeg, ja, lijkt me fantastisch. Proberen. Dus ik ben erg benieuwd, de game ziet er wel mooi uit. We zitten al in game al, wow. Oké. Jesus Christ, Nick, you're in Vice now. And you have worked better than beans and rice. Use your big boy voice. Oké, daar gaan we, jongens. We gaan deze hotel overvallen. Raid hotel. Knock on door. We gaan eerst netjes kloppen, want als we gelijk gaan binnenvallen met een wapen, dat is ook weer zo schunnig. We gaan eerst netjes kloppen. Police, we're coming in. Ja, we komen erin. Kick the door. Huppakee. Get your hands where I can see him. Up where I can see him. Move back and away from the table. He just knocked on the wrong door. Oh jee, wat gaat gebeuren? How about we work this out? Jongens, jullie blijven hier staan. Jullie blijven hier allemaal staan. En één beweging en ik schiet. Eén ding verkeerd doen en ik... Oké, meneer, ga jij gewoon meewerken met mij? Ik ga achter je staan. Arrest, ik ga je arresteren, oké? Prima. Oh shit, hij gaat wat doen. Oké, eerst hebben we gepakt. Nog 3 te gaan. Dit gaat mis. Welke zal ik eerst doen? Zal ik eerst hem erachter doen? Nee, ik moet hem eerst doen. Oké. Okay. Oh, je hoort die muziek. Het is spannend. Het zou mooi zijn. Daar ligt een wapen op de grond. Of op de tafel. Nee! Wat ben je dood? Nee! Zo! Jesus Christ! Holy crap! What the fuck was that? Holy crap! Hey, I'm the one making arrests. You're supposed to watch the room. Yeah. Just check the bodies. Check the bodies. Oh, die vrouw kwam als een gillende keukenmeid uit die toiletpot hier. En we gaan gelijk bewijs zoeken. Nou, deze meneer is levend bewijs dat hij mij wou doden. Oké, hij is dus. Bingo. Wallet, ID. Anyone you know? Nope. Dead end. Oké, prima. Hij kent dus diegene niet. Dat had ik wel gehoopt dat hij iets kon. Dus hij geeft het gelijk alweer op. Jammer dit. Hey, stop right there! Nee, we gaan achter hem aan. Oeh, kom maar, meneer. Ik ga je schieten. Meneer. Waar ben je? Waar is die? Oh, hij gaat... Damn. Wow, ik ben aan het rijden! Oh, yes! Hij is er vandoor! Ik ben als het ware de beste politie van de hele wereld. Oké, hij gaat er nog steeds heen. Ik hoop dat hij zich klem gaat rijden, want wij zijn nu een soort van achter hem aan het gaan. En... Oké, we moeten inderdaad... Kom op, ik moet dichterbij... Holy crap! Dit is gaaf. Wow! Oké, die moet wel, denk ik, een soort van dood zijn. Of in ieder geval niet overleefd. Make the arrest. Ja, joh, hè? Meneer? Had je maar niet zo gek moeten doen. Gearresteerd. You have the right to remain silent. Fuck you. Oh, you heard this before, huh? Wow! Wat een intro! Fantastisch! En je merkt inderdaad als je een spel doet, dat het meer een voelt als een film dan dat je echt in een spelletje verdiept met een aantal levels. Wat we vroeger altijd hadden met nog met PlayStation 1 en zo van level 1, level 2. Nee, het is gewoon echt een story, een verhaal die je doet. En dan, er zit ook een multiplayer bij deze game natuurlijk, want Battlefield gaat eigenlijk wel heel erg grotendeels om de multiplayer. En het is ineens van een beetje de oorlog gegaan, van het Vietnam-idee, naar
ja, naar Hardline, wat meer gaat over politie spelen en boefjes vangen. Dus dat is wel weer heel anders. En misschien dat ze iets... Ja, ze hebben gewoon een nieuwe slag ingeslagen. Ze denken van, ja, we kunnen wel weer Battlefield 5 gaan maken, maar ja, dan moet het weer met oorlog gaan en je moet weer gebouwen slopen met tanks. En nu hebben ze eindelijk iets zoiets van, nou, we gaan iets maken met auto's, achtervolgingen. We gaan mensen oppakken, zoals we net hebben gedaan. Dus we gaan verder. Oh jee, moet ik serieus nu hier in een auto zitten met een vrouw naast me? Ik hoop dat ze een beetje goed kan rijden. Want je weet het, hè? Je weet het dondersgoed met vrouwen. Vrouwen achterstuur, ik moet er even niet aan denken. Wel, echt waar, wat een graphics, jongens. Ontzettend gaaf. Wacht hier, ja, er komt een trein. Goed zo, mevrouw. Ik moet er wel een beetje helpen, hè? Anders gaat het verkeerd. Altijd even iemand helpen. Really? How'd you get out? With my mother. She's one tough lady. What about your dad? Wouldn't know. Wat nou? Kijk hem kijken ook, hè? Staat gewoon met het drukste te handelen, onderhandelen, geloof ik. If I had to guess, it's probably dead. Which would be fine by me. There's only one way out. All it does is piss people off. Twee stoelen op het dak. Altijd lekker, hè? Als je even wil genieten van het uitzicht, zou ik ook gewoon twee stoelen op het dak doen. Daar zitten gasten, wat zijn zij aan het doen? Oh jee, dikke disco hier. Hallo jongens, lekker aan het dealen hier, hè? Zijn we goed bezig hier? Hallo. Doe een beetje denken aan GTA San Andreas dit. Vind je? Weet je die wijk hier zo? Let op. Oh, daar is Brix. Nou, daar gaan we jongens. Hier is Brix en er gaat zeker wat gebeuren. We moeten uitkijken met deze gozer. Hij is een soort van onvoorspelbaar, begreep ik. En daar is... Oh, daar zijn ze. Helemaal aan het einde van de straat. Een pokke eind gelopen. Ik kon er beter gewoon met de auto gaan, zeg maar. Ik moet dus mijn badge laten zien. Freeze. What the hell you want? Miami PD. We got some questions. Yo, detective. Nick, take him down. Now tell me what tap is, and we walk away. Protect and serve my ass, man. He's on the couch tonight, okay? Follow me. Okay, ze mogen niet zien dat wij komen. Dus we gaan achteraan, want zij heeft een idee om dus onopvallend daar langs te gaan. Ik ben heel benieuwd wat ze gaat doen. Suspect awareness. Oké. Okay. We moeten dus geen lawaai maken en niet opvallen. Prima. Oké, okay, ik ga van de speeltuin. Jij gaat oplossen deze zaak. Wee! Kan ik hier overheen? Kan ik hierop? Kijk hoor. Ik denk niet dat ik op deze glijbaan kan. Nee, helaas. We kunnen niet glijden. Jammer dit. Wat gaan we hier doen? Open gate. Ik kom wel weer met mijn spierballen. Ik doe wel het werk weer voor de vrouwen. Oké, oké, ja, jij hebt gestuurd. Je hebt inderdaad, je hebt al iets te veel gedaan vandaag. Doei. Oh shit, ik gooi elke keer muntjes. Irritant zeg. Takedown. You were detected, shit. Nou mensen, als jullie meer van Battlefield Hardline willen zien, dus zowel online of offline, dus de singleplayer, laat het weten in de comments. En bij 150 likes ga ik sowieso een nieuwe video doen van Battlefield. Laat ook weten wat je heel graag wil zien nog van deze game. Bedankt voor het kijken, vergeet niet te abonneren in het midden van het scherm en tot de volgende keer. Doei!